Na een gedegen voorbereiding van het ministerie van Binnenlandse Zaken is het zover. De launch van de EID, welke vandaag, vrijdag 15 maart 2019 plaatsvond. Het vernoemde is gepaard gegaan met de opening van de Printinghouse, waar ook waarnemend president Ashwin Adin aanwezig bij was. Met de launch van de EID probeert de minister van Binnenlandse Zaken invulling te geven aan het ontwikkelingsplan, waarbij is aangegeven dat ICT-hulpmiddelen en innovatie een katalyserende werking hebben voor de ontwikkeling van Suriname en in het bijzonder het overheidsapparaat. Een heel traject vooraf gegaan is en het is niet over een heel geplaveide weg gegaan. Dus daarom moet ik ook alvast beginnen te bedanken degene die ook met hart en ziel hebben gewerkt aan het veranderen van die wet. Onze juristen die dag en nacht hebben gezeten, onder alle omstandigheden toch hebben gezorgd ervoor samen met de assembleeleden die gestemd hebben voor die wet om een goed wetsproject te produceren. Het is inmiddels al gepubliceerd. De bijbehorende uitvoeringsbesluiten zijn er ook. Zoals we gewend zijn is het zo dat uitvoeringsbesluiten zit daarna volgen, maar in dit geval vraag ik toch een warm applaus voor de mensen dat ze hebben gezorgd voor de uitvoeringsbesluiten. De wettelijke regelingen, die moeten allemaal in place zijn. Ik zei het al daarnet, het is niet over een heel geplaveide weg geweest. Wat hebben we allemaal gehad? Dus behalve de wet moesten we ook zorgen ervoor dat de gebouwen, de BVB's voldeden aan alle kwaliteitseisen als het gaat om safety, security, maar ook het personeel. Het personeel moest worden getraind. En echt in een heel kort tijdspanne. We hebben gezien dat onze jonge Surinamers in staat zijn ook onder druk te werken. Ook bedankt. Ik zie u lachen. U weet het. We zijn nog niet klaar. Het is fase 1. Onze coördinator heeft het gezegd. Er zijn nog een aantal zaken die moeten komen. Dit is stap 1. Waar het vroeger was dat u centraal alles moet doen vanuit het binnenland, vanuit de Kei, vanuit Alpina, is dat nu verleden tijd, omdat we zeker 14 locaties tot en met vandaag af hebben, landelijk, dus kustgebied en ook het binnenland. Dat betekent dat de mensen ook van onze ver achterland de gelegenheid krijgen om hun ID, hun enrollment daar te doen, lokaal. En binnen 30 dagen, zoals de wet dat voorschrijft, krijgt u uw ID-kaart. Maar dit alles moet u niet zien als een los deel, maar een integraal geheel van de regering, om daadwerkelijk te komen tot een heel goed elektronische overheid, waarbij het resultante zal zijn een effectieve en efficiëntere overheid. Dat we gaan naar een stukje paperless werken, waarbij het digitaliseren zeer zeker een van de belangrijke pilaren zal zijn. We hebben voor de komende periode de resterende bureaus in place en moeten wij van nu tot en met 6 maanden zorgen ervoor. Dus nog meer druk, de mensen die bezig zijn, de technische mensen wil ik ook bedanken van het ministerie van Binnenlandse Zaken. Moet ik ook meegeven dat ze zoveel als we hebben geprobeerd om zoveel als mogelijk zelf de dingen te doen. Dit is de oudste burger die vandaag zijn nieuw ID-kaart ook heeft enrolled. Een applaus voor de en hij is 103 jaar. 103 jaar. Hij loopt zelf. En hij had ook van zijn zijde voor zijn 103 jaar ook zijn eigen kritische kanttekeningen. De mensen van CBB hebben dus gezien wat u gaat verwachten de komende periode. Ik begrijp dat er enorm veel onduidelijkheid, zal ik niet zeggen, maar het is nieuw en we weten dat elk
nieuw traject welke wij ingaan. Elk veranderingsproces, behalve dat het geleidelijk gaat, betekent dat je ook een stukje, wrijving is niet het juiste woord, maar een stukje weerstand krijgt. Weerstand omdat we gewend zijn aan een bepaald systeem. De komende periode zal ook nog meer vanuit het ministerie de nodige informatie naar de gemeenschap worden gebracht. Nogmaals, directeur, coördinator IGOF gefeliciteerd, vicepresident gefeliciteerd, DNA-leden die hier zijn gefeliciteerd. U heeft een goed job gedaan bij het accorderen en het behandelen van die wet. En meer nog, die totale commissie die dag en nacht heeft gewerkt. En ook alle andere mensen die zijdelings hebben gewerkt. Het gebouw hebben afgerond, gezorgd ervoor dat hier schoon is, de tuinman, maar ook de beveiliging die eenmaal 24 uur. Kortom, ik kan geen namen meer noemen, anders ga ik zeggen ik ben iemand vergeten. Nogmaals, hier, dank u wel. Veel succes. In onze bestaansgeschiedenis bestaat de Republiek Suriname. Is het kennelijk, en het is de eerste keer, dat wij nu digitaliseren onze eigen identiteit. En dat is een grote prestatie, ook de minister van RO. Want we begrijpen dat het niet in Paramaribo Suriname is, niet alleen Paramaribo. Suriname behelst alle districten. Ook onze achterlid Sapun, de wetgeving die u onlangs heeft laten passeren, ziet u dat nu in werking. Onze oudste burger, die alle aandacht krijgt. De jongste burger. Onze directeur, die snel is binnengekomen, maar al snel moest bijbenen. Ik denk dat het systeem uw eerste succes hier gevestigd is. Onze coördinator Igor, weer een succes na de laatste keer dat we een grote stap hebben gemaakt om criminaliteit aan te pakken. Ook Igor, ja toch? Ook met Igor hebben we met al die camera's zoveel cases al opgelost. Again moeten we dat rapporteren om de mensen te laten zien. Wat technologie kan betekenen. Als u niet wist dat mensen uw ID gebruikten en naar de postkantoren gingen met verdovende middelen en die dingen werden en plotseling kwam de politie thuis bij u. Maar het was niet u. Het was een ID van u die gebruikt werd. Of een garantiebrief gegeven werd voor de mensen hier naar binnen halen als het nooit. ID was uit Guyana. Maar dat is een andere foto met uw ID-nummer. Dat alles behoort tot het einde vanaf vandaag. Laten we allemaal onze ID's in het systeem plaatsen, zodat we beschermd zijn. Voor al die kleine ondernemers, met valse fraudes en zo, die gaan natuurlijk ook stoppen, want die waren zo druk bezig met dingen te maken, dat stopt allemaal. Maar, ik zei net, Suriname is niet alleen Paramaribo. Als we horen dat op 14 locaties, we gaan naar 40 locaties, denk ik dat voor de convenience van onze mensen bijzonder goed is dat we snel momentum maken, laten wij allemaal onze ID's digitaliseren. Dat zijn we beschermd. Maar ook voor het loopwerk. Hoeveel plaatsen moeten we niet gaan om een uittreksel te halen? Ik begrijp dat we binnenkomen met een swipe daar onze identiteit. Niet enkel elke keer weer 1 SRD, hoeveel is het meer? Voor een 5 SRD voor een uittreksel. En dan moet je weer verklaring, al dat soort zaken, straks niet meer. Dus een grote stap daar naartoe. Een succes dus voor Suriname. Ik denk dat met zo'n introductie is bewezen dat technologie in staat is te werken om fraude te reduceren. En een grote stap weer na ook succes met het systeem van Safe City. Een grote stap richting anticorruptie. Ik feliciteer Suriname, ik feliciteer het ministerie van Binnenlandse Zaken. Dit is een historisch moment voor u ook, voor heel Suriname. En laten we allemaal onze ID gaan maken. Maar dat gaan we allemaal beschermen tegen onszelf en tegen die fraude die daar buiten eventueel kan plaatsvinden. Dank u wel.